Dit is de Mexicaanse roodknievogelspin. En die komt dus voor in Mexico. Dus hoeft net bang te wezen dat ze niet tegenkomt. Het is een vrij reistige spin. Ik ken me wel zien, die beweegt amper. Maar ja, even voor de duidelijkheid. Dit is een verveling, ja. Dus achter me, dat is de echte. Die is net gevaarlijk voor de mens, maar hij is wel gevaarlijk voor zijn prooidier natuurlijk. Wat er normaal vangt, dat zijn lietse moeskes, kikkers zelfs ik nog. En volle insecten, dus met name springhaan of krekeltjes. Die moeten bang voor hem wezen, maar wie hoeven net bang voor hem te wezen. Laat een spin vervellen, dat is belangrijk natuurlijk, want ja, ze groeien. En omdat ze groeien is het belangrijk om uit hun vel te springen, want hun vel is heel stug en heel hard. Dat ze dus net mee groeien kunnen. Dus ze moeten eigenlijk uit hun vel springen, zodat ze weer via de groeien kunnen. De vogelspin had 8 poten. Nou, dat is net een hele vreemd natuurlijk voor een spin, maar hier had ik 8 egen. We hebben 4 per egen, dus dat is natuurlijk heel wat. Maar ja, maar die egen kennen net zo'n hele volle zin. Wat hij daarvan had, is natuurlijk heel veel jirkens op zijn poten. Wat ervoor zorgen dat er heel veel trilling mee oppakken kan. Dus daarmee viel er eigenlijk alles wat om hem heen gebeurt. Die ken ik net jaren. Die jaren eigenlijk helemaal niks. Maar hij had dus 2 taspoorten voor. En die zorgen ervoor dat er dus alles om hem heen bevielen kan en beroeken kan. En ik ben pruwen. Dus dat is waarvoor die taspoorten binnen. Ze zijn wel giftig. Ze kennen hun prooidieren, bijvoorbeeld een moeske, want ze die bieten, gaan ze er wel voor zorgen dat die dus verlammen. En dat is een beetje de bedoeling daarvan. Maar als ze uurs bieten, zo'n kan het een beetje vergelijken met een wespenstek. Dat doet eerst natuurlijk hartstikke zeer. En dat begint te bieten en te jokjen. En dan kan het mij vergelijken, een beetje hetzelfde gevoel.